Alright guys, so after some research, I got a phone number, got it right here, and let's try it. I'm just gonna call it. Alright. Here we go. Hallo? Hallo, spreek met Nick. Spreek ik met familie. Nee. Nee? Nee. Oh, oké. Okay. Dan ben ik verkeerd verbonden. Ja, ja. Oké, hoi. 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 No. Oké. That's weird. I don't know, huh? It's pretty strange. Let me do a recheck. Oh, oh, oh my god. I dialed the wrong number. Oh, man. It's a list with numbers, and I accidentally dialed the one above it, so okay, that's my mistake. But we were close, so let's do it again. Oh my god, that's so stupid. Okay, give me a second. Oh my god, that's so stupid. 82. Alright, so now I have the right number. Let's try it again. Okay. Don't screw it up now. Okay. I think I have the right number. Let's try it again. Hallo, spreek met Nick. Ik ben op zoek naar de familie. Dus ik denk dat ik juist verbonden ben. Ja. Ik ben iemand die zoekt met een metaaldetector. En ik heb een week geleden twee gestolen tassen gevonden. En nu ben ik na heel wat onderzoek uitgekomen bij dit adres. Oh ja. Dat is. Dat zou ik even bij mijn zonen moeten. Informeren. Ja, ik ben op zoek naar, even kijken, Jan. Ja, dat ben ik. Dat bent u? Dat ben ik, ja. Oh, kijk nou, dan ben ik helemaal goed verbonden. Dan bent u dat, ja. Even kijken, kan het... Waar gaat het over? Twee gestolen tassen. Twee gestolen tassen? Dat zou misschien in de... Of laat jaren 90, begin 2000 gebeurd zijn? Oh, daar weet ik niks van. Even kijken. Ik heb hier een rijbewijs, een paspoort. Ja, uw naam staat erop. 29 oktober. Wacht even. Ja? Hebben ze me gestolen? Ja? In België op de... Ah, kijk eens. Ja, dat klopt. Dat is daar in het bos heb ik dat teruggevonden. Oh, oh. Ja, na al die jaren. Ja, ja, toen was ik daar met een tante van me en mijn moeder en mijn vrouw. Ja. Toen was ik daar en heb ik hem op de parkeerplaats gezet. Ja. En ik ben teruggekomen, toen was hij opengebroken. Ja. En toen was dat eruit. Ja, ik heb al die documenten, die heb ik voorzichtig laten drogen en uitgevouwen. En ik heb hier nog wat foto's en ik heb hier ook nog twee, ik denk twee zakheiligen. Misschien. Ja. Die heb ik ook nog. En een rijbewijs. Mijn moeder, die was haar ook dat tas kwijt. Oké, okay, ja, ik heb ook een tas van een vrouw gevonden inderdaad, ja. Ja, dat was van mijn moeder. Ja. Ja. Een witte tas. Ja. Ja, dat klopt. Ja, mijn moeder kan het niet meer zeggen, die is dood. Dus. Oh ja, ja, tuurlijk, ja. Ja, het is lang geleden. Weet u nog welk jaar dat was? Nee, dat durf ik niet te zeggen. Het is lang geleden. Dat is al lang geleden. Ja, 90, dat kan. Dat is 19 jaar geleden. Zo, ja, dat is een behoorlijk tijdje al, ja. Ja, ja. Ja, ja en kijk, ja, ik wou u vragen of u dan... En dan heb ik toevallig mijn oude rijbewijs moeten inleveren en ik heb een nieuwe moeten krijgen. Ja. En anders stond het daar misschien op wanneer dat ik het kwijt was. Ja. Toen heb ik alles nieuw moeten, dat op de €300 gekost. Zo, ja, maar natuurlijk. Toen guldens, ja. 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 Zo, ja, en ik wilde dus u vragen of u interesse heeft om die spullen, dat ik die terug kon brengen. Ja, graag. Ja, dat lijkt me ook wel leuk om te doen na zoveel jaar. Ja. Waar komt u vandaan? Ik woon in... Oh, ja, dat is vlakbij, hè? Ja, dat is niet ver, nee. Nee, dat is vlakbij. Ja. En ik heb toen nog zeker 2 dagen gaan rijden met de auto langs de weg. Of ik die tas van mijn moeder en dat niet kon vinden. Maar ik kon het niet meer vinden. Nee. Ja, de tassen die zelf, die waren in hele slechte staat. Dus ja, dat denk ik wel.
Maar de documenten die heb ik kunnen redden. Wat, tenminste, wat er van over was. Ja, graag. Dus dan, dan breng ik die u heel graag terug wanneer u tijd heeft. Ja, dan kunnen we thuis een kopje koffie. Of als u iets wilt hebben, dan... Oh nee, dat doe ik helemaal gratis hoor. Ja, nee, dan drink ik een kopje koffie. Ja, leuk. Weet u het adres? Ja, dat staat erop, hè. Ik weet niet of dat adres nog klopt. Maar dat klopt nog, want ik woon hier al meer dan 50 jaar. Oh, oké, okay, dus... Zou dat kloppen? Ja, ja, dat klopt. Oké, okay. Nou wat leuk. Wanneer heeft u tijd? Ja, ik heb elke dag tijd. Oké, okay, nou zegt u maar hoe laat het uitkomt voor u. Wanneer? Vandaag of morgen? Of... Even kijken. Om 6 uur moet ik weg. U moet het uitmaken, ik niet. Nee, ik zou nu wel tijd hebben hoor. Ja, ik ben net terug van de winkel. Oké, okay. Dan kom ik zo even die kant op. Ja, is goed. Oké. Okay. Graag gedaan. Dank u wel voor het telefoon. Tot dadelijk. Tot straks. Ja, dag. Hoi. Wow, that is so cool. Yes, we got the owner. Woo, yes. Oh man, that's so amazing. To talk with someone after so many years, 19 years, it was stolen from him. Unbelievable. Yeah, this is so cool. So I'm gonna return the items. Sadly, his mother died. The white bag was from his mother. And so, yeah, got stolen from them, from the car. I'm just gonna pack it all and now let's go. All right, guys, so we got the stuff in the back and we are now on the way to the address of the owner, the stolen stuff. So it got stolen 19 years ago and I can't say where he was because that would reveal the place where I was detecting. So I'm sorry about that. I can't reveal the spot where I found it, but he was somewhere and it got stolen when he came back together with the bag from his mother. It got stolen and yeah, he just couldn't believe it that I found it right now after so many years. So yeah, we are now on the way and I just can't wait to give it back. All right guys, we're almost there. Of course I can't show you the place where he lives, but we are almost there. I think I can see his house. Maybe should be here in the corner of the street. There's gonna be a street left and it's gonna be on the right. So it's gonna be right here, I guess. Yeah, it's gonna be here. Here it is. Oh yeah. Dit zou, als het goed is, van de moeder moeten zijn dan. Ja, ja, dat zou er wat als. Ja. Ja? Ja, dat zou er wat als. Ja? Ja. En ja, de tassen zelf waren natuurlijk in hele slechte staat. Dus ja, die, ja. Maar kijk, dat hebben we die. Nou, al die jaren, ja. Ik heb hier nog een pen, die heb ik ook al meegenomen. Dat bestaat daar ook. Nou, dat is van mijn moeder. Ja, ja, die zat in de... In de ja, die zat in die tas dan. Dit is een horloge, ja, is natuurlijk heel slechte staat, ja. Hè, al die jaren. Goed, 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 goed. Maar dat is de naam van mijn moeder. M.H. Ja, dat is van mijn moeder. Oh, wat leuk. En dit is dan een horloge, ja, die is helemaal... Ja, die zou ook erin hebben gezeten. Ja, hè? Die zat er ook in, ja. Ja. Zal ik even neerleggen. Hier hebben we een... Kijk, dat is uw rijbewijs, denk ik. Dat is mijn rijbewijs. Ja. Welk jaar is dat? Ga ik even Dit is. Ik heb de traan in mijn ogen, normaal zie ik goed. Maar ik ben gelezen en alles. Kijk, dit is. Maar, oeps. Afgiftedatum 17 juni 1991. Zo, dat is lange tijd geleden. Dat is van 91. 91, ja. Dat ja, dat is bijzonder, hè? Ja, ja, dat is. Ik heb het allemaal voorzichtig laten drogen. Ja, ja, nee, dat is... Dus, ja, het is natuurlijk, ja, dat is nat natuurlijk, geworden. Ja, dat heeft al jaren gelegen natuurlijk. Ja, echt langs de weg. Ja, van 91 dus. Ja, ja, het zou we van... Ja, ja, dat is echt... Het kan ook 92 zijn geweest, hoe we daar waren zijn geweest, dat weet ik niet, maar... Kijk, hier. Ik weet niet of die nog open... Ja, het is allemaal zo slechte staat, hè. Oeps. Die zou wel van mijn moeder zijn. Dat denk ik ook, ja. Ja, ja, die is van mijn moeder. 1992, juni 92. Oh, ja, ja. Kijk eens, ja. Ja. Lengte 1,63. Ja, dat is van mijn moeder. Ja, hier... ja, die foto zie je natuurlijk niet meer. Nee, hij is helemaal weggevaagd. Die is helemaal weggevaagd. Door de regen. Die is van mijn moeder. Ja, ja. Pasjes. Oh, Marco van de Pas, ja. Ja. Daar staat mijn naam zeker op, of niet? Dat denk ik wel, ja. Even kijken. Oh nee, dat is ook van mijn moeder. Ja, ja, ja. Want die had pensioen toen in de tijd. Dus die ging wat. Ja, dat is mijn moeder. En mijn moeder. En... Goed, goed, goed. Leuk hè? Oh, dat is die van mij. Ah, dat is kijk, die van mij. Ik ben. Zijn de. Hoe heet het?
Ik kan er hartstikke in hier. Ah. Daar ben ik 30 jaar bij geweest. Ah, natuurlijk. Ja. En de Jan staat onder naam van. Ja. Dat was de voorzitter. Ja. Oh, de... Ja, dat heb ik toen ook niet moeten aanvragen. Ja, inderdaad. En deze hier hebben we nog twee hele oude foto's, hè? Ik denk dat u. Ja, die zijn, ja, dat ben ik. Ja? Ja, dat heb ik een bos haar. Ik heb niks meer. Ja. Ja, dat bent u. Ja, ja. Tja, goed, goed, goed. Oh, dat is verzekeringspapier. Ja. Ja. Allemaal weggerot, hè? Ja. Kijk, er staat niks meer op, hè? Nee, daar zie je niks meer. Het is helemaal nat geworden. Ja. Gelukkig zat het nog een beetje in plastic, maar ja. Hier ook. Ja, dat is een verzekeringspapier natuurlijk, hè, van de auto. Hè. Ja. Staat er geen datum meer op. Want ik was me daarna nog bedenkt, ik denk, welke auto had je toen? Oh ik ja. Een Fortunus had je toen niet, dat weet ik niet. Het is, lukt dat wel zo staan voor u? Ja. Moet u niet zitten? Nee. Kijk, nee, deze. Nee. Nog een foto? Dat bent u ook? Denk ik. Oh ja, toen had ik de bril op. Ja, toen had ik een bril op. Dan zeg je, ik lijk heel veel op mijn broer. Ja. Ja, toen had ik een bril op. En twee zakheiden. Deze, even kijken of ik dat eruit haal, denk ik. Ja, dat zal allemaal in mijn rijbewijs, in de tasje van het rijbewijs. Ach ja. Gaat er nog druit? Nog wel, kijk. Ja, ja. En die is er helemaal gaaf. Ja, is nog helemaal mooi. Na al die jaren. Nog helemaal intact. En die ook, deze ook. Ik zal die er ook eventjes uithalen. Deze beter. Lukt dat? Ja, dat moet wel lukken met mijn nagels, denk ik. Ja. Een beetje zo. Kijk eens. Nee, die zijn van mijn moeder. Oh ja? Ja, die had ik niet. Hier staat op... Jean... Ja, zo. Dus dat ben ik. Ja. En ja, dan zijn ze toch van mij, want ik kan niet indenken dat ik die. Uw adres staat er ook op. Hier. Ja. Oh ja, nee, dan zijn ze toch van mij. Ja, dat is zo lang geleden. Ja. Maar dat zijn die kleine tasjes, twee kleine tasjes. Ja, ja dat zat er maar heen geweest. Ja. Die zullen ze wat eruit hebben gegooid. Ja, zie je. Ja. Ja. Oh. Maakt niet uit. Alright guys, I don't know what to say. It was such an amazing experience. He explained us the history and how it got stolen, where it got stolen. But after it got stolen, he spent 3 days for sure still searching for that white bag because he was like, the black bags are hard to find because they're dark color. But that white bag, maybe I can still find it somewhere, but no. And after all those years, we were able to give him the papers back. But it doesn't have to be gold, silver, or a diamond to be valuable for someone. And for this man, it meant a lot to him. And I'm so glad we were able to give it back just a few days for his birthday. When we came inside, he was like, it's almost my birthday, and this is such a beautiful present. And he got emotional too. He also told me that he was always shearing sheep. And always when he was in the fields, he was like, maybe I can still find that bag somewhere. Maybe I can see that white bag somewhere on the side of the road, but never found it. And finally, after so many years, we found it and we reunited the items with the original owner. Something this simple can mean so much for a person. I mean, we are talking about some rotten papers here and a scarf, but I mean, it's just the idea of finally getting it back after searching so long. After we stopped filming, he showed us around a little in his house. He showed some pictures of his mother and his wife. They sadly both died 15 years ago. He was such a happy man. He was so happy, and it made me so happy. He really wanted to drink some coffee with us together, but we didn't have enough time. We had to go somewhere. We said we come back and we drink some coffee with some cake, and yeah, we're definitely gonna do that. But when we left, I was so happy. Just the feeling of, and even the day after, it was in my head constantly, his face just so happy. I just can't express my feelings. It's such a great feeling to do something like that. I don't know, it's awesome. I really hope you enjoyed this video. If you did like the video, please leave a like and a comment. If you have any questions, feel free to ask, and subscribe if you want to see more videos. Thanks for watching and have a nice day.